dat er met geld gegooid zou worden en dat ze misschien nog die 100 of 500 kunnen oprapen. Dat is toch niet goed? Dus om deze dingen heb ik voor de web gekozen. Ik zie graag dat we die mensen juist sterk maken, dat ze financieel stabiel zijn, dat ze financieel op hun eigen benen gaan staan. Anders kunnen we dit land niet opbouwen. Als we mensen moeten hebben, als we Surinamers moeten hebben, toch, die financieel niet zelfstandig zijn. En niet een heleboel mensen, niet twee, niet drie, een heleboel mensen. Hoe gaan we dit land opbouwen? Een land bouw je op met mensen. Mensen bouwen een land op. Een land kan zichzelf niet opbouwen. Menskracht moet dat doen. En als je die mensen niet sterk maakt, als je die mensen niet leert, niet zodanig stimuleert dat ze economisch stabiel, zelfstandig moeten zijn, hoe willen we dit land dan opbouwen? Maar op dit moment, want we praten over opbouw van Suriname. U bent een jonge Surinaamse burger die de politiek wil ingaan. Ik juich het allemaal toe. Maar hoe kunnen wij de achterstand gaan wegwerken als er geen productie is in het land? Hoe zou dat kunnen? Hebt u daarover nagedacht? Want het kan zijn dat u bij OW terechtkomt. Of u wordt minister bij NH of weet ik veel waar dan ook. Ik ken die structuren niet zo goed uit het hoofd. Maar het kan zijn. Maar hebt u erover nagedacht, hoe kunnen we de Surinaamse burger na 2025, 27, 28 zelfstandig maken? Want zelfstandigheid en stimuleren moet er ook iets tegenover staan. Klopt, helemaal. Heb je gedacht in een sector van productie? Welke productie? Hoe kunnen we landelijk de situatie oplossen? Ik heb nagedacht, 2015 stond ik ook al op de lijst voor de web. En toen was het zo, ik zei, we moeten afstappen van mensen helpen aan een overheidsbaan. Ik hoop dat mensen boos op me worden als ik zo praat. Nee, daarmee maken we onze mensen lui. En met luie mensen kun je geen land opbouwen. We hebben zoveel hier in Suriname. Ik weet niet waarom we nog geen eigen goudbedrijf hebben. We hebben zoveel in Suriname. We kunnen mensen stimuleren. Ik ga voor je applaudisseren. Dank. Ik moet voor je applaudisseren, omdat u de hete kolen uit mijn mond haalt. Gaat u door. We zien dat mensen nu willen bouwen. Laat me dit eerst zeggen. Ik vind het altijd erg. Surinamers zijn de overheid. Onze overheid komt de Surinamers niet tegemoet. Surinamers zijn eigenlijk niet lui hoor. Ze willen werken. Maar de overheid komt ons niet tegemoet. Wanneer die Chinezen hier komen, is alles voor ze geregeld. Wanneer die Haitianen komen, is alles voor ze geregeld. Wij Surinamers, een van onze problemen is, Surinamers in de kustvlakte komen heel moeilijk aan een stukje grond. Surinamers komen heel moeilijk aan financiën. Toch? We hebben dat niet, de Chinezen hebben dat. En dan komen ze, dan investeren ze en een groot deel van hun winsten gaan naar het buitenland. We hebben, ik zei het al, we hebben zoveel. Vele mensen willen aan landbouw doen. Stimuleer ze daarin. Ik zie bepaalde ontwikkelingen nu. Ik las een week of 2 weken geleden dat er een soort centrum komt in Saramaka, dacht ik. Waar mensen bepaalde trainingen, landbouwtrainingen kunnen volgen. Daarmee ben ik blij. Ik zie ook dat het een senking van China is. Dus we gaan China misschien niet terug moeten betalen. Maar waarschijnlijk verwachten ze iets van ons. Maar ik ben blij met die ontwikkeling. We hebben zoveel bladeren in het binnenland. In Suriname. Ook hier in de kustvlakte hebben we die bladeren. Weet je hoeveel we kunnen doen? Ik zie nu zoveel jonge dames die eigen make-up dingetjes maken. Die eigen verzorgingsproducten maken, haarproducten en dat soort dingen. We kunnen die dingen daar stimuleren, dat is productie. Als we die dingen daar en hele goede trainingen naar Suriname halen om mensen heel goed daarin te trainen. En kunnen we een weg vinden zodat ze hun producten kunnen exporteren. We moeten het niet onderschatten. Mode
What's going on? Hebben ze eruit gegooid? Horen jullie mij nog? Horen jullie mij nog? Oh, waarschijnlijk hebben ze eruit gegooid. Even kijken. Even kijken. Zo, zijn we er gewoon waarschijnlijk gewoon. Chan heeft eruit gegooid. Ik ga even kijken waar ze is. Of misschien is de batterij leeg en ze heeft er geen rekening mee gehouden. Ik denk dat het is. Ik denk dat het is. Waarschijnlijk heeft zij haar batterij telefoon niet op de lader gezet als ik. Normaal zeg ik de mensen van hou je telefoon on charge en misschien gaat ze heel snel even een paar minuten, want ja, ik heb er nog 3 vragen en 3 pittige vragen had ik nog. Maar we gaan even, tussen tijd dat mevrouw Leola misschien terugkomt, dan moet ik toch even mij haasten om toch even op pokoe te zetten. Want Apokodici, eens kijken. Mensen moeten hier niet weggaan hoor. Ik denk dat haar internet, niet haar internet, maar ik denk dat haar batterij is shut down. Dus ze gaat snel de oplader zetten en dan moet ze het in die oplader laten. En het ging net zo goed, maar we gaan even toch snel even met elkaar even was het was. Ja, una guerra mensen, ze komt zo terug. Nieuws voor jullie. Ik heb nog nieuws voor jullie, una guerra, want volgende week heb ik iemand en ik ga het gelijk zeggen wie het is. Dus Uruguay. Wij gaan steeds hoger. Redman Faya gaat samen met jullie steeds hoger de sky in om politieke partijen te dwingen met jullie als volk van Suriname te komen praten en te komen uitleggen wat ze gaan doen. Dus ik moet het bekendmaken en ik heb al contact gehad en die is al toegezegd. En aan jullie om die vragen te stellen, Unotang Kibri, omdat jullie vragen niet bij alle radiostations worden vertaald naar de mensen toe. Daarom is er een appnummer. Jullie kunnen die vragen naar mij toe appen om die mensen die vragen te stellen. Met dat nummer à la lazy. Hoe sla je op? Uno kibra nummer mooi. Te me goa nummer uskriving. Mo goe etonga lazy. Uskriving. Want volgende week zondag ga ik het straks bekendmaken. 0031 637 49 1339. Iemand noteren daar dat iemand het kan overnemen. Uno sribi, unak aan nummer. En dat ook stel de vraag. Ik ga even kijken tussentijd of die mevrouw al even weer bereik heeft. Ik denk dat de telefoon is overleden met batterij. Maar goed, het is jammer. Maar wij gaan door. Medium die heeft pijn vertolkt, mensen. Paranasa, in principe, ik hoop, jullie zien me toch goed? Ik ben toch niet vervormd in beeld? Ik ben toch niet vervormd in beeld? Jullie moeten me zeggen of jullie me goed zien. Want als iemand uit de live gaat, dan krijg je een beetje een vervormde beeld. Maar ik denk niet dat dat het geval is. Maar ik ben slechts een medium die jullie pijn vertolkt in het land Suriname en over water en over zee.
Oh nee, zeker niet. Helemaal goed. Ik kan alleen maar geen afbeelding meer toetsen. Erin zetten. Ik weet niet als wanneer iemand aan Daho aanwezig is. Waarschijnlijk zou die ook bij kunnen sluiten. Of Dawood. Die kan zich ook aansluiten. Maar goed mensen. Zoals ik jullie heb gezegd. Ronnie Brunswijk beschermt Chan. En Chan maakt Abappers kapot. Ronnie Brunswijk beschermt Chan. En Chan maakt Abappers kapot. Ik weet niet wat er met Ronnie Brunswijk aan de hand is. If I go to allow you, boven jouw mensen, ja, en dat Marinus B jou niet, dankjewel Dushi, dat Marinus B jou niet tot orde roept van corruptiehandelingen. Laat me eens kijken. Wie stuurt mij een mooie foto hier? Sumaning, een man op een scooter. Oh, hey Roy, van kan je brada? Goed zo, goed zo, goed zo. Je hebt je sla-nummer op, is snel. Maar goed zo, zo hoort het. Je sla een nummer op. Want volgende week zondag ga ik het zo meteen zeggen. En dat Ronnie Brunswijk nog steeds Chan beschermt boven de Surinaamse gemeenschap. Ja. Zijn deze twee mannen een plan aan het beramen na 2025 het land uit te vluchten, Chan naar India, Ronnie naar boven Suriname. Wat gaat er gebeuren als ze de verkiezing verliezen? Maar ik moet iemand wat vragen en als die persoon me zegt van ja zeg het, dan ga ik het zeggen, maar die persoon reageert niet. Hallo, even vragen. Hallo, moet ik het zeggen? Even voor mensen. Unogwe, er is iets dat ik moet zeggen. Ik moet even toestemming vragen. Maar die persoon reageert niet. En als die persoon zegt, geen antwoord, is wel antwoord. Ik ga even die persoon even bellen. En mensen, even hoor, Unogwe, naar hot. Maar die persoon komt niet in beeld hoor, maar ik ga het wel zeggen. Moet ik dat, ik had je wat gevraagd, moet ik dat ding zeggen? Wat ik je had gevraagd toch, over de Indiërs. Over die Indiërs. Ja? Ja? Oké. Ja? Ja? Nee. Ja, ik had het al geschreven. Ik had dat gedeelte had ik geschreven. Maar, oké. Ah, bon. Thank you. Oké. Prima. Nee, ik ben nu bezig, dus bijna onder wet takkie even, dus daarom. Maar inodina uitzending, dat wel. Nee, als zit die, abo, oké.
Ja. Redman Fire toch? Ja, ja, ja. Ah. Dus mensen, ik moest even, jullie zijn niet weg. Sumagwe Lassie. Hot en op waarheid. Hot en waarheid. Hot en waarheid. Mensen, minister van Bibas. Minister van Bibas. De koning van Suriname. Ik roep u op dit moment ter verantwoording. Namens het Surinaamse volk. Namens de democratie. Namens de vrijheid van meningsuiting. En namens het Hof van Justitie. Ik roep u op om ter verantwoording te verschijnen bij het volkstribunaal die opgericht gaat worden. Minister van Bibas. Dit is de waarheid. En niets anders dan de waarheid. En knippen jullie dit gedeelte. Ik wil meer mensen zien voordat ik het ga zeggen. NDP, waar ben je? BEP, waar ben je? NPS, waar ben je? Apistisi umuskoting. ABOP, waar ben je? DA 91, waar ben je? A20, waar ben je? De nieuwe wind, waar ben je? We siribina kondre, no? We siribina kondre. Woordvoerder van de NDP, waar zijn jullie? Woordvoerder van de NPS, waar zijn jullie? Even hoor mensen. Ik ga u zo meteen weer terughalen erin. Maar ik moet dit even bekendmaken. Ik ga u zo meteen weer terughalen erin. Ja, dus volg die live, oké? Zorg dat het helemaal sterk is. Of bent u wel bereid? Waar zijn die mensen? Op dit moment in Suriname. Meneer Oosberg had het verlengstuk gegeven. Dit is money. De mevrouw, de wifi was uitgevallen. Dus ze heeft het gereset. Dus ze gaat zo meteen terugkomen, want we hebben nog het af te ronden. Maar dit moet ik zeggen. Imran, roep die mensen. Suriname in rep en roer. Daarom wil de president geen verkiezing nog afkondigen. Is ook om ABOP tegen de grond te smeten. Dan wil Ronnie Brunswijk nog steeds Chandrika Besat Santoki beschermen. Goed. Dino, are you a copy? Er zijn per vlucht die Suriname bereikt vanuit de locatie die meneer Oosberg had aangegeven. En ze komen met de KLM, de Indiërs. 50 man per vlucht. En op dit moment, zo hot, dan geef ik elke Surinamer de burgerij, de toestemming
om deze mensen te fotograferen. En doe als een nep politieagent en vraag ze naar een legitimatiebewijs. Luister goed, speel nep agent en vraag ze naar een legitimatiebewijs. Luister goed wat ik zeg, burger van Suriname. Minister van Justitie, Amoxie, Bibos. Hou de mensen staande, doe als politieagent. Vraag ze naar hun legitimatiebewijs. Want ze komen in het land al genaturaliseerd als Surinamer. Ze komen in het land genaturaliseerd als Surinamer. NPS, waar ben je? Jullie zitten te slapen. NDP, waar zijn jullie? BEP, ABOP, waar zijn jullie? Op dit moment is net de opleiding afgelopen. In het Lara Roekgebouw worden de opleidingen verzorgd om te kunnen stemmen 2025 door Bibos. Gregory Rusland, waar ben je, man? Je praat veel, maar jullie doen weinig. Jullie weten niet wat er gebeurt. En de mensen hebben paspoorten van mensen die overleden zijn. Hot news. Real life. En er zijn 1900 in Saramaka. En ze lopen in bosjes aan de ringweg. Alle huizen daar zijn, appartementen zijn al verhuurd. Ze lopen al klaar om te gaan stemmen. Ze krijgen opleiding. En als jij wordt uitgenodigd om in het Laroekgebouw te gaan, dan moet je je telefoon afstaan. Je mag niet met telefoon in het gebouw. En daar krijgen ze opleiding hoe ze moeten stemmen. Ze komen genaturaliseerd in het land. Hoe komen ze aan die paspoorten van mensen die al overleden zijn? Mafiatori. Dat unogo onderzoek. Zeg dat het niet waar is. Nee, geen mensenhandel. Is verkiezingshandel. Verkiezingshandel. Hoe komen die mensen aan die genaturaliseerde paspoorten? Ze komen en ze lopen ermee te koop in het land op. En overal lopen ze ermee. En ze zijn gesignaleerd. Ik heb mijn Tweety op Sanderij. En die Tweety die zegt het tegen mij. En Tweety die jokt niet. Ik zeg jullie, die Tweety die vliegt overal. 50 man per vlucht. Genaturaliseerd en al in het land van Suriname. Ugoluko alara Roekgebouw. Kobi je brokken manis maka. Daarom zegt de president niet wanneer er verkiezingen komen, omdat hij bezig is zijn mensen op te leiden om voor hem te stemmen 2025 om de meerderheid te behalen.
dit is gevaarlijk spel. Ik heb jullie gisteren gezegd, om deze mensen weg te halen, moet je een grote vuurkanon hebben. Want ze gaan er alles aan doen. Ze gaan er alles aan doen om daar te blijven. Omdat de Saptaki, de Osoroto. En een Remy A, zie ik hier, ik lees, heeft ook een paspoort gekocht. Dus nou op stemmingsdag, ik begrijp u, maar wanneer men zegt in troebel water, is het lekker vissen vangen. Omdat ze weten dat Suriname niet gedigitaliseerd is. Dan kunnen ze deze voetjes uithalen, ja. Maar dit gaat Ronnie Brunswijk de das omdoen ook. Alala, roekgebouw. Het spookt van Indiërs. En gisteren toevallig, we Archie Limbo, bij meneer Kuik Samuel, we belichten Tori die situatie. En ik was aan het lachen. Zoals wanneer die mensen die dingen zeggen bij die radiostations, dan lach ik. Ja, dan lach ik. En dan zeg ik, jullie weten niet eens wat er in Suriname gebeurt, joh. De burgerij, jullie zien mensen lopen in jullie land. Ga met ze praten. Actie de sumana de pasumana de ma. Play school to get man. Hi, who are you? How you doing? You doing good? Yes. Where is your identity? I'm from the police. Can I see your identity? De man sa fay roke na kondre. Da mo hari da mo haro sa na passport gi. They take purne anu. Wat amano sternamang. Aksa ma fama du ko na passport. Ja. Dit is einde Suriname. Want dan nou a roof. Einde Suriname. Ik ga die mevrouw vragen om weer binnen te komen. Leola, kan je even weer je verzoek sturen? Dat ze luistert. Even kijken of ze er is. Even kijken hoor. Zoals man, een arki redman van ja. Een arki redman van ja. Maar te met dat consani unom shasa leki. Na play. Zo is met gimmick say. Met gimmick spantori. Maar is den bekend tegen hoe me pot is dat op Facebook. San heb saina kondre ma uno shi. Uneshi westribi. Skoutu westribi. En als dan heb sa tap sanderei. En dat de man sabik basay gebeurt. Voor de man dat kan met kasan dat tipsa. Het is even weer afgewezen. Ik ga even weer zelf zoeken. Oh ja, fa ukameki asanisi epsa in Suriname. Die mevrouw die komt weer binnen. Ja, Leola. Ik ben er weer. Ik ga even, voordat ik jou weer aan het woord zet,
moet ik even mijn frustratie even uiten. Dat ja, fa ukameki asanisi epsa Israël. je telefoon daar uitzet, je geluid. Ja, ik heb het uitgezet. Het is onmogelijk dat Suriname in zo'n corruptie is beland. Iedereen is welkom. We zijn te warm om mensen te verwelkomen met fluwelen handschoenen, mensen te accommoderen. En dan spelen we met het gevaar van onze kinderen en onze natie. We spelen met het gevaar van de toekomst van onze Surinaamse burgers, die niet eens op dit moment weten hoe ze hun gezin moeten verzorgen. En andere mensen brengen om de spoeling dunner te maken. De biggest wat betekent wat er no degi voor voedringi, dat je chat doxy kon swing. Ja, er is niet genoeg voor onze Surinaamse burgers en dan breng je nog meer om verder het systeem uit te hollen. Dit is een bepaalde zaak. Wanneer ik die dingen zeg, dan moet ik het cheapje schuiven. Dit is mijn berekend dat het is niks van waar. Maar dit is hard. Want mensen kunnen niet zomaar in een land lopen en zich hebben gevestigd en hebben genesteld in het land. Al langer dan bijna een jaar. Dat betekent dat je een document hebt om in het land te blijven. Je hebt een verzoek tot naturalisatie om in het land te blijven. En als je klaargestoomd wordt om in het land te komen, om politiek te komen drijven, of te komen stemmen voor een rover, een misleider, een lieg. Oh, sorry, mag dat niet zeggen. Maar je komt in het land en met een doel om het hele systeem te kapseizen. En daarom ben ik bang dat de binnenlandse gemeenschap nooit hun grondrechten zullen krijgen. Totdat dit barst uit woede. In alle hoeken van het land. Dit moeten we voorkomen. Suriname is klaar om overgeleverd te worden. Deze mensen hebben hun geschiedenis goed geschreven. En ik hoop dat 2025 zij afrekenen. Maar vanaf nu moet er stelling gemaakt worden. Maar ja, die van de Surinamers naar China Bribi en ze verschuilen zich achter een Facebook-status. Zo, mevrouw Leola. Ik heb me uitgeraast. Ja. Nou, Ik lach, maar het is vrij ernstig wat er gebeurt in ons land. het is ernstig. Men zegt wanneer jullie slapen, dan gaan de dieven, de echte dieven te werk. En overdag komen de amateurs in je tuin, terwijl u aan het chillen bent en die komt je halsketting van je nek afrukken. En hij gaat weg met de helm op zijn hoofd. En dan kun ik altijd zeggen, waar gaan we naartoe en hoe kunnen wij zorgen dat onze Surinaamse burgers hun eigen kunnen tonen en weer werkgelegenheid en productie op gang kunnen brengen. En daar waren we gebleven. Ja. Dus het laatste had ik gezegd, denk ik, dat van die bladeren die we kunnen gebruiken om verschillende dingen te maken. Ik had ook aangehaald, we hebben pinda. Pinda groeit goed. Nou, zo werkelijk Santo Kerry, Santo Kebong is maar eruit. Ik hoop niet dat ze eruit gegooid wordt weer hoor. Je moet even op je scherm blijven drukken. Tik op je scherm.
Ja. Ja. Blijf op je scherm tikken hoor, want anders gaan ze eruit gooien. Praat maar, ik luister. Hoort Ja, u me? ik hoor u. Oh, oké. Ja. Maar je moet wel Ik even had... op je scherm tikken, want anders willen ze u, ze hebben u ze proberen u te... Oh, oké. Ja, ik had het als laatst had ik aangehaald dat we veel pindagoed hier groeit. Dus we kunnen verschillende pindaproducten maken. Dat zijn dingen die allemaal niet alleen voor de visa kunnen zorgen, maar ook voor werkgelegenheid, wat u daarnet aanhaalt. Ook die bladeren kunnen we trouwens ook gebruiken. Daarom moeten we ook die medische studenten stimuleren in de richting van medicijnen studeren, want we hebben genoeg hier om medicijnen te kunnen produceren. Daarmee kunnen we ook de visa binnenhalen en ook zorgen voor werkgelegenheid of werkgelegenheid creëren. En zo zijn er zoveel andere dingen. We kunnen ook onze eigen cement hier maken. We hebben goud hier. We hebben zoveel andere zaken hier. Waarom hebben we geen eigen goudbedrijf? Al dat goud gaat naar het buitenland. Als we een eigen goudbedrijf zouden hebben, zouden we veel meer binnen in Suriname kunnen houden dan wat we niet krijgen van die multinationals. Die Hollanders of die Europeanen waren hier gekomen en ze hebben geplant en ze hebben hun land daarmee opgebouwd. Nu hebben we de gronden in eigen handen. Waarom kunnen we niet heel veel planten om ons land ook op te bouwen? We willen Mennonieten naar hier halen om te komen planten. Wat is er met onze eigen mensen? Kunnen we geen trainingen voor zorgen of mensen selecteren en sturen naar het buitenland om die trainingen te gaan volgen, zodat ze ook in het groot kunnen planten? Ja. Dan houden we dat geld hier, in plaats dat we buitenlanders de gelegenheid geven, zogenaamd ze gaan ontwikkelings brengen, ze gaan investeren, maar we lenen geld. Al dat geld wat we lenen, in welke productiesector stoppen we dat geld? Als je dat geld niet in een productiesector of een deel van dat geld nergens in een productiesector stopt, hoe betaal je dan je krediet? Hoe betaal je die mensen terug? Ik luister hoor. Dan gaan we nog meer en meer steeds weer in de problemen, want we blijven lenen. Behalve dat we bij IMF lenen. Ik had gelezen, we hadden geld geleend voor IDB. Ze hebben 12 miljoen US$ geleend om IDB een boost te geven. En daarna nog eens, volgens mij, nog eens 8 miljoen om zaken binnen IDB te regelen. Het komt totaal op bijna 20 miljoen. Wauw, dat is veel geld. Dat is behalve wat we bij IMF lenen. En daarna had ik weer gelezen dat we geld hadden geleend bij verschillende mensen. Die namen van die mensen waren wel niet gevallen. Bij verschillende mensen die kunnen lenen. Dus ik snap het gewoon niet. We lenen. Deze mensen houden niet van dit land hoor. Ze houden absoluut niet van dit land. Je leent. Je stopt het nergens in een productiesector. Hoe ga je dan terugbetalen? Van waar ga je dat geld terugverdienen om terug te kunnen betalen? Wat ik ook zo erg vind, is dat wanneer dezezelfde mensen een eigen bedrijf hebben, dat ze wel weten hoe ze het heel goed moeten runnen. Maar wanneer het gaat om de staatshuishouding, dan weten ze niet wat ze moeten doen. Ik zeg altijd, wanneer je een fout maakt in je eigen huishouding, zijn het maar een handjevol mensen, net een paar mensen die het gaan voelen. En die mensen kunnen opgevangen worden door de gemeenschap, de rest van de gemeenschap. Maar wanneer jij nu grappen uithaalt in de staatshuishouding, dan ben je bezig met het leven van minimaal 500.000 mensen. Kunnen we daarmee grappen? Nee. Je bent bezig minimaal 500.000 mensen te frustreren, hun toekomst te verpesten. Waarmee zijn we bezig?
Maar je komt diezelfde mensen vragen om op je te stemmen. Zodat je zaken in orde kan maken voor die mensen. En wanneer ze je die macht geven, dan doe je precies wat je wilt. Dan ga je hun toekomst en de toekomst van hun kinderen verpesten. En daarom zie je, kijk, het kan twee dingen zijn. Wanneer je in de politiek stapt, dat je bang bent dat je kinderen nog in Suriname zijn, dat je je kinderen dus ergens in een ander land plaatst. Of je meent het niet met het land en je plaatst je kinderen in het buitenland. Want als je niets verkeerd doet, gaat niemand zomaar aan je kind komen. Alleen bepaalde mensen die, ik weet het niet, een beetje gestuurd zijn, die willen andere mensen frustreren. Die kunnen dus gewoon zo aan je mensen komen wanneer ze je niet gunnen, wanneer ze niet van je houden en zo. Maar normaal, als je niets verkeerd doet, kunnen je kinderen toch gewoon hier in Suriname blijven. Waarom zijn de kinderen van bepaalde Surinamers dan bepaalde politici in Suriname in het buitenland? Omdat ze bezig zijn het geld van het land te roven en weg te dragen en zorgen dat het daar goed weg verborgen is en dat het zogenaamd het burger zijn van hun kind. Gewoon dag en nacht en jaar en dag gaande in Suriname. En op die manier moeten we zorgen dat het in 2025 en verder niet verder gaat verspreiden en dat men het gaat overnemen. En we moeten alle politieke partijen moeten een beetje opgelicht worden van dit soort handelingen, want dat vind ik niet just, weet je. En ik hoor geen enkele politici klagen dat ze het zwaar hebben en die kunnen makkelijk een ticket betalen naar het buitenland, maar ze spekken hun zak gewoon lekker door. Maar natuurlijk, je gaat werken, maar als je hard werkt voor het volk, vind ik het niet erg als je geld krijgt en als je ervoor betaald wordt. Maar wat je nu ziet, is meer alleen maar eigen belang. Alleen maar, en dat killt ons. En wat ik heb gemerkt, vooral bij bepaalde jonge mensen, maar ook bij oudere mensen hoor, is dat we niet meer weten wat politiek is. Iedereen wil in de politiek stappen om hun eigen zaken en dat van hun vrienden te regelen. Hoe gaan we dan zo'n land, hoe gaan we op die manier een land vooruitbrengen? Je kan geen individuele belangen behartigen. Wanneer je in de politiek bent, de politiek is om algemene zaken in orde te maken, zodat de burgers zichzelf kunnen ontwikkelen en dingen voor zichzelf kunnen doen, zodat ze kunnen werken aan de ontwikkeling van het land. Want terwijl je werkt aan de ontwikkeling van jouzelf en je gezin, ben je bezig te werken aan de ontwikkeling van het land. Maar wanneer je gefrustreerd wordt en je kan niet eens sparen, je kan je kinderen niet naar school sturen, je kan geen studie voor je kinderen betalen, hoe werk je dan aan de ontwikkeling van het land? Wanneer je niet eens aan een stukje grond kan komen om een huis op te zetten, wanneer je geen eigen onderdak hebt, wanneer je 20 mensen, wanneer je 5 gezinnen hebt onder één dak, waar ze elke dag ruzie maken, waar je kind niet veilig is, omdat een oom daar is, een neef daar is om je kind te. Wanneer je s'avonds niet gewoon kan slapen, hoe werk je dan aan de vooruitgang van je land? Hoe lever je je bijdrage aan de vooruitgang van je eigen land? Wanneer je niet eens jezelf en je gezin kan verzorgen. Hoe ben je in de rust om na te denken over ontwikkeling? Waarom moeten mensen ervoor kiezen om in de leiding van het land te gaan, om anderen te gaan frustreren, om het leven van anderen te verpesten, om de toekomst van onze kinderen en dit land te verpesten? Waarom, vraag ik me steeds af. Je rent naar het buitenland, waar andere leiders toch zaken op orde hebben gesteld en een beter land hebben gemaakt van hun eigen land. En je komt hier in de leiding van het land als leider en je kan niet eens jouw eigen land opbouwen. Je kan niet eens zaken op orde stellen voor je eigen land. Je kan het leven van je eigen mensen niet eens beter maken. Dan ren je naar het buitenland. Je zou je moeten schamen.
Je kan toch niet in andermans huis gaan? Je moet toch zaken op orde stellen in je eigen huis? Je moet jouw eigen huis toch tot een thuis maken, zodat jij in alle rust daar kan blijven. Maar wanneer jouw mensen steeds moeten vluchten, omdat ze geen toekomst zien in hun eigen land, omdat jij ze frustreert met jouw beleid, omdat ze geen toekomst hier zien voor hun kinderen, is het toch een schande voor jou als leider. En dan denk je dat je dus gewoon de wereld rond kan reizen en zogenaamd een leider te spelen. Je bent helemaal geen leider. Wanneer je een leider bent, denk je aan je mensen. Je wil dat je mensen een betere toekomst tegemoet moeten zien. Je maakt je land zodanig vrij, zodanig klaar. Je stoomt de mensen in je land zodat je stimuleert alles. Je probeert alles in orde te stellen zodat jouw mensen een leven kunnen hebben in hun eigen land. En dat ze niet hoeven te vluchten, want hier is ons land, hier zijn we vrijer, hier hebben we alles. Wanneer we vluchten, moeten we opnieuw een leven daar gaan beginnen. Moeten onze kinderen opnieuw gaan struggelen. Moeten we onze vertrouwde omgeving verlaten om een heel ander leven te gaan beginnen in een ander land. Niet vrijwillig, maar gewoon onder dwang, omdat we geen toekomst hier zien. Ik ben het met u eens, want ik kan het beamen dat Surinaamse gemeenschap die Europa ziet als de redder of de redding, ik neem ze niet kwalijk. Wat u daarnet zegt, uw betoog, sluit ik me helemaal volledig aan. Maar het roerom is heel erg zwaar. En dat ze hier opnieuw moeten beginnen. Hun kinderen ook nog misschien kunnen kwijtraken aan de Europese wetgeving. Omdat de kinderbescherming hier in Europa niet grapt. En dan ben je hier je kind kwijt. Als je niet oppast, tot zijn 18e zie je zo'n kind terug. Dus ik vind het heel... Vanaf de tijd dat Suriname de onafhankelijkheid heeft genomen, men niet aan deze randzaken heeft gedacht van hoe hou ik mijn eigen mensen in mijn land om het land op te bouwen. En elk jaar of om de 5 jaar wordt er geroepen, laten we Suriname opbouwen. Laten we Suriname naar de grotere hoogte brengen. Maar Amahola, er is geen grotere hoogte als jullie allemaal lopen te stelen. Absoluut. Hogere hoogte zijn. En dat vind ik heel erg, dat men nog steeds het scenario voor het volk houdt als een hond die een worst voorgehouden wordt en een stok aan zijn nek gebonden is, die uitgestoken is met een stuk worst en die hond die rent erachter en die krijgt dat worstje nooit niet. En zo worden onze Surinaamse burgers gezien als honden die achter een bot moeten lopen. En dat moet voorlopig zijn. Het moet afgelopen zijn dat de politici ons minachten en ons niet respecteren. Helemaal. Helemaal met u eens. Het slotwoord wil ik u geven in uw eigen taal. U heeft de tijd om nu in uw eigen taal alle mensen op te roepen voor bewustwording, dan misschien te zeggen, u mag reclame maken voor BEP. Dank u wel. Ik ga eerst in het Nederlands en daarna in het Alkaans. Gaat u gaan. Beste Surinamers, na zoveel jaren hebben we geen beter land. Na zoveel jaren moeten mensen opnieuw vluchten om een beter leven te gaan zoeken in een ander land. Waar ze helemaal opnieuw moeten beginnen. En zoals meneer Redman dat zegt, waar ze soms het gevaar oplopen dat ze hun kinderen kwijt kunnen raken. Om Suriname te veranderen, moet die verandering in onze gedachtegang beginnen. Het moet in onze denkwijze over de politiek beginnen. We moeten anders gaan denken over de politiek. Hoe kan het dat we mensen aan de macht zetten en dat ze dan gewoon doen wat ze willen en dat dezezelfde mensen over 5 jaar
weer durven om ons te vragen om weer op ze te stemmen. Hoe kan dat? Hoe kan het dat mensen gewoon stelen en dat ze vrij uitgaan? Hoe kan dat? Wij moeten het anders doen. Wij moeten die kans die we krijgen 1 keer in 5 jaar anders gaan benutten. We moeten niet meer stemmen voor, omdat mensen heel mooi kunnen praten, heel mooi kunnen babbelen. We moeten kijken naar deze mensen, hun verleden. We moeten mensen in de politiek anders gaan volgen. We moeten mensen in de politiek heel goed volgen en kijken wat ze al die jaren hebben gepresteerd. We moeten vooral de partijen gaan volgen en kijken wat ze in al die jaren hebben gepresteerd, hoe ze het hebben gedaan. Laten we beter kijken naar onze politici. We worden te veel gepakt omdat ze weten dat wij Surinamers, dat in Suriname, dat ze niet gestraft worden wanneer ze van de staat stelen. Dat ze niet gestraft worden wanneer ze onze toekomst verpesten. Kijk hoe vaak er gestolen is binnen deze regeerperiode. Al die mensen gaan vrij uit. En daarom blijven ze stelen. Want ze komen weer aan de macht. Want de Surinamer gaat weer voor ze stemmen. Ik wil u oproepen om u aan te sluiten bij mijn politieke partij. Ik zeg niet dat we de beste politieke partij zijn. Maar tot nu toe hebben we de meeste zetels dat we hebben gehad om deel te nemen in de politiek in Suriname is 4 zetels. En we vragen de Surinamers nu om ons meer te geven, zodat wij van de Berg de Surinamer kan bewijzen dat het anders kan. Dat een land besturen anders kan. Dat je niet hoeft te stelen als politicus, want dat wordt geleerd aan onze jongeren. Dat je in de politiek stapt om je eigen zaken, om je rijk te maken. Maar als jij in de politiek stapt om je rijk te maken, hoe zorg je dan voor het algemeen belang? Hoe breng je je land tot ontwikkeling? Je hebt geen tijd om je land tot ontwikkeling te brengen. Mensen, we moeten oppassen. De politiek is geen grap. We moeten mensen die constant bezig zijn grappen te maken, niet in de politiek plaatsen. Anders gaan ze ook daar grappen maken. Maar je kan niet in de top van je land zitten en grappen maken. Dat kan gewoon niet, want je gaat daar om je land op te bouwen. Je gaat daar om zaken op orde te stellen voor je mensen. Je gaat daar om de toekomst, om ervoor te zorgen dat je mensen een beter leven hebben. Dat ze hun levensstandaard omhoog gaat. Het moet steeds beter gaan met dit land, met je mensen. Maar het gaat steeds slechter met de Surinamer. Het gaat steeds slechter met Suriname. De BEC was oorspronkelijk een Bosland-Creoolse partij. Trouwens, de meeste partijen. Maar vanaf 2022 hebben we de deuren opengegooid voor heel Suriname. En elke Surinamer kan zich nu aansluiten bij de BEC. Laten we Suriname samen opbouwen. Ik wil dit niet zeggen omdat alle mensen die tot nu toe in de politiek zijn geweest dit hebben gezegd. Maar ik zeg het vanuit mijn hart. We moeten niet meer achter posities rennen. Surinamers, we houden van posities. Ook al weten we van, je gaat daar zitten, maar je gaat niks kunnen betekenen voor het land en de mensen. Toch ga je daar zitten omdat je die positie wil bekleden. We moeten daarvan afstappen. Dat is een van die dingen die dit land naar de afgrond brengt. Je gaat niet ergens zitten om gedirigeerd te worden. Je gaat op een post zitten om te werken, om je creativiteit, om je denkwijze samen met de mensen daar in te zetten om het land vooruit te brengen. Maar je gaat niet ergens zitten waar je gedirigeerd wordt door de voorzitter van je partij. Je gaat niet op een post zitten voor mooi. Je gaat daar zitten om te werken. En dan wil ik het nu in het Oudkans doen. Ja, gaat u gang. Deze man, mi wani kaiwi, mi wan takya ngawi ala yu, aso mi takya ngau baka. Umukoluka politik sanya wan ta fasi.
Bika nou men think about we stem mauna isi gwa fesi fakoneya. Nou men yali we stem mauna isi gwa fesi fakoneya. Ala leisi baka sa mai ko tegi baka taki u stem gide mati u stem kaba baka ti u stem kaba ti u gide makti kaba da una ifu stane mu. Umu go luku fini te u stem gi wan partij go luku sa aparte de bedu kaba ga koneya go luku sa aparte de betika di de media amakti go luku anga o mesito de media makti go luku so tu ba positsi de be abi dai go luku sa de dugu sana kaba. No stem mo omdat sa magyusani. Uno mo stem mo omdat u si type faka. Uno mo stem mo omdat den you want bucket is out met. Uno mo stem mo omdat den you want pisidoti. Alla wasa na ma abilete tapwan pisidoti imutawa imaduan osu futaini. Anate wan parte you want sani fi stem game that want taki ase kasani fa konde. Alasang wa politiki partij du alasang araferen du di afoluku a musu fu doen bika na fu dati we potide te shi da wan post sabi taki na shi do shi de fu dini afoluku ya te wasa ma shi da wan post na ma musabi taki a shi do de fu dusani ya konde a shi do de fu woko giwin ke sana man a shi do de fu dini wi da na chat wan pikisani giu da ilongo stem ya partij fin a woko am woko na afamil balang afu dat we woko akonde museka da usefi ka ontweka lusefi akonde museka cho woko cho kisu monyu malli mi famoni de wa me loy begi sama ya da me kaiwi me begi u taki afar kisenje koya u gibeb akans no tagwe mbaka tanga no amo fu sital di beb kisina fo sital fu woko gisana konde u gibeb akans alesia so meke u lever wan bijdrage na wafis pa konde meke u soyu wi wan verandering ai mi politiek meke u soyu taki akan politik kan da kampeta fasitu ko soyu taki chai konde sa chai ta fasitu ja so me wan begi u meneer Man, ik wil u bedanken en de kijkers ook. Iedereen bedankt die hebben geluisterd. Yes. En ik hoop dat ik een volgende keer weer in uw programma mag. Maar hartelijk dank voor de gelegenheid. Natuurlijk gaat u nog een keer terugkomen. En u gaat terugkomen in een vierhoeksformatie. En dan moeten we het zien als een debat. Want het gaat zijn om BEP. En een andere politieke partij met nog een andere politieke partij. Dus het gaat een beetje hot zijn. Dus u gaat sowieso terugkomen. Dus, Alright. Dus volg de dingen. Blijf up to date. Want Yes. de bommen en de granaten komen, moet u weten welke vest u moet aantrekken. Klopt. Dus Oké. bij deze ga ik u vragen om gewoon te blijven luisteren. Niet weg te gaan, anders gaat het beeld vervormd raken. En vandaar, alsjeblieft. Vandaar dat ik nu even verder mijn betoog op bepaalde dingen ga doen. Dus blijft u maar gewoon in beeld. Gaat u niet weg, niet ophangen. Is goed, ik ben hier. Ja, je moet gewoon lekker even blijven. En ik zag meneer Samuel Kuik in deze live meekijken. Meneer Samuel Kuik, die was vrijdag. Je hoeft niet te reageren hoor, je mag gewoon bijluisteren. Hij heeft vrijdag bij Limbo al aangegeven dat hij deze vreemde Indiërs ziet lopen in het land, in Suriname. En dat ze bij bosjes lopen. Ik zou zeggen, Surinamers, in Suriname, jullie hebben het volste recht om deze mensen te vragen wie ze zijn. Jullie hebben het volste recht om op ze af te stappen, om te vragen wie zijn jullie, wat doen jullie hier. Wij zijn de rechthebbende eigenaren van Suriname. Wij zijn de rechthebbende eigenaren van het land Suriname, Republiek Suriname. En wij willen weten wat jullie in onze land doen. Wij willen weten wie jullie de toestemming heeft gegeven om in het land te vertoeven. Jullie hebben het recht.
Het hoeft geen politieagent te zijn, maar ieder burger is vrij om iemand die in de bosjes loopt in zijn of haar land te confronteren met jullie bezorgdheid om te weten wie ze zijn. Het moment dat wij nog steeds gaan denken in de jaren 1960, dat de informatie ons toegeschaft moet worden, of aangeschaft moet worden, of toegebracht moet worden door de overheid, dan gaan wij voor verrassingen komen te staan, net als die 3,5 miljard die het land is binnengekomen voor ontwikkeling van Suriname. En het is verdwenen als sneeuw voor de zon. En till today zijn wij Surinamers nog steeds bezig de hete kolen uit het vuur te halen. En de smokkelaars die vieren feesten. En wij als Surinamers zijn nog steeds met elkaar verwikkeld in ruzies, omdat wij onze kinderen niet eens een stuk grond kunnen hebben. En niet eens een dak boven hun hoofd. Elk kind heeft recht op een kamer. Elk gezin heeft recht op een huis. Maar de politici in Suriname, die zeggen het altijd. Elk gezin heeft recht op een huis. Want je bent een Surinamer. Elk gezin heeft recht op een huis. En een perceel, want je bent een Surinamer. Maar er wordt niets mee gedaan. Er wordt politiek mee gedreven. Dat jullie 2025 weer voor ze moet gaan stemmen. ABOP verdeelt percelen. Of geen percelen weg. Maar percelen die ergens helemaal in Tumuk Humak zitten. Dat je niet kan bereiken. Of de economische situatie laat het niet toe om zelf een woning te kunnen bouwen op het perceel. Surinaamse staat had al lang zich klaar moeten stomen om huizen te bouwen voor Surinamers op een laag pitje misschien te kunnen afbetalen of rijtjeshuizen te kunnen bouwen en mensen te kunnen garanderen van een baan om hun huis te kunnen betalen einde van de maand. Maar dat hebben ze niet gedaan. Ze hebben zichzelf verrijkt. Spookambtenaren. Tot de dag van vandaag functioneren ze nog steeds in onze Surinaamse samenleving. Suriname, we moeten stoppen om dit te accepteren. We moeten stoppen om te accepteren dat onze politici denken dat wij honden zijn. Wij zijn de heer en meester in het land. Wij als volk van Suriname bepalen waar de politici ons moet stuwen. We willen niet meer behandeld worden als tweede rangsburgers. Laten jullie dit toe in Suriname. Jullie verder streven naar de afgrond en richting Haiti. Daar vrees ik voor dat de kloof tussen arm en rijk groter gaat worden. En dat Suriname zal uitbarsten tot een burger. Omdat wanneer jij minder hebt en jij niet kan eten, zal je bij de buren gaan pakken om jou zelf tevreden te stellen. En dat zal ik een kwalijke zaak vinden als wij hiermee doorgaan en onze politici zichzelf als prins op de witte paard moet voelen. En als de politici denken dat zij de macht hebben waarvan wij de macht hebben en wij wijzen hun niet dat wij de machthebbende zijn en dat wij de rechthebbende personen zijn van de zetels die worden toegekend door de burger. Er moet niemand komen en te zeggen, ik ben koning. Ik ben koning voor jezelf. De grondstoffen en de goud en hout hoort aan het volk toe. Hoort aan niemand toe. Zoals mijn gast zei, wij hebben op dit moment geen enkele goudbedrijf in Suriname waar Surinamers geaccommodeerd kunnen worden om voor zichzelf een boterham op tafel te zetten en productie te kunnen neerzetten om eigenlijk te kunnen exporteren. Maar wij als Surinamers zijn alleen maar aan het consumeren en wij betalen de consumerende prijs. We hebben het te lang aangekeken en
onze politici nogmaals moeten weten dat wij niet meer met ons laten sollen. Dat wij zeggen tot hier en niet verder. Politici in Suriname, BEP, NUP, NPS en de rest. Er lopen mensen in ons land die genaturaliseerd zijn, niet volgens de procedure. En als elke burger in Suriname deze mensen ziet, don't be afraid. Ga met 2 of 3 op ze af en vraag ze, wie ben je? En met deze woorden wil ik zeggen, Suriname, wij zijn beland in een echte uur. Wij zijn beland en wij zijn bang voor een tjang. Wij zijn bang voor een bravo. No. Atori Kalani. Dit muziek ga ik even verder afsluiten. Terwijl mevrouw nog blijft. Nee, bedankt. Even hoor. Ik ga het verder afspelen. De internet destabiliseren ze. Ze hadden een hele tijd op mute gezet. Maar dat ze niet in beeld kon komen. Maar goed. Ik ben blij met haar participatie. Ik wil haar bedanken. En natuurlijk het laatste nieuws. Het laatste nieuws is dat ik volgende week zondag heb ik in mijn programma, volgende week zondag, ik ga het even kijken of ik het hierboven kan zetten. Nee, ik kan het niet zetten. Ik kan het niet zetten. Maar goed, volgende week zondag maken jullie klaar. Ik kom jullie massaal. Jullie mogen jullie commentaren worden hot live. Want ik ga die meneer de kans geven om alles te zeggen. Hij krijgt het podium van de normale burger. En dat is de voorzitter van de partij, de Nieuwe Wind. Die heb ik gesproken en die gaat met mij, met Redman, komen praten en met jullie. Om ook te willen weten wat jullie willen weten. Maak gebruik van die WhatsApp. Want via Facebook kan ik niet alles lezen, want alles vervaagt. Maak gebruik van die WhatsApp. Dus meneer Samuel is volgende week met mij. En zo gaan we het opbouwen. Want ik wil uiteindelijk de mensen spreken die zich klaarmaken om het land te gaan dienen. En dat ze moeten weten dat dit platform de geheugenstatus is van wij als mensen, wat ze hebben gezegd dat zij gaan doen. En vandaar dat wij ook als Surinamers elk jaar herinnerd worden via Facebook wat er gezegd is. Natuurlijk wil ik mevrouw Patricia nog steeds die uit beeld is. Er wordt niets gezegd, niet geroerd, geen rap, geen niks gezegd. Maar om haar nog steeds sterker toe te wensen. Maar goed. Samakanenge. We krijgen dus als een atibromi toch, de sens is de me arkasani me arkasani over de de Indiërs me arkasani me aba info ba, maar natuurlijk mina sabiara kan lembo warak tap miera maar mina warak tap ma mana wasra nama mate mensen na mama app amai opa app amanet lisa sani dus dat mina reageer moro isabi to met tan volle gasani a programma van man met tan helemaal op na best bekeken programma isabi to atendi lembo no bende na mi be op je aantal kijkers oké mi hora sturu warm jamang amangkong Milanga sturu jama de matakas iemand de eer toe komt moet je hem eren. Mi jama sturu banga. Met de misani mi gewoon rustig. De mensen na mama app. Amai opa app amane Lisa bericht. Amai libe blauw. Amai blauwing amang godoro. Dus. Maar
Maybe kan tepa man ang atori this is de. Want amani tegi me asap de Indias. Ano wan Leandro. Ano wan Leandro. Na hard bewijs. En na hard to hard make the man tak ano ka. Ano true. En isa sa mi even erg. De weinige smas aan de ja. Want dan ben je morgen voor de smagwe. Sa me vind erg tegen actie man in Rusland of tegen actie man in Banka, misschien na het rapport, of ik actie man in Asabena, of ik actie Somoharjo, of ik actie mevrouw de Castillo, dan mevrouw de Castillo weer tegen. Ja, je moet naar de minister gaan, naar Bibas, naar de overheid, naar de structuren. Hey, luister naar mensen, people van Suriname, wacht niet op structuren. Ons er go tackle them man. Ons er lombaka them man. Nou, mevrouw Brown, de man dat opgestaan, plaats vergaan. De man in lombaka de egis er naar people voeding. Er is er naar people like Gwalip Akondre. Dat er is er naar people Daoud. Ik heb je geroepen, maar Daoud, waar was jou? Waar was jou? Ik heb Daoud geroepen, waar was jou? Dit maar lomba is er naar people voeding. Dan hebben wij ketras makon, kon dat. En hoe hoorde is mij de gaten? Een film feti, een film de man die pede mij go. En die is een film ding, pede waka fotografeer ding. Alles salsa de mij doe, een waka go meet de man. What you are doing in my country? Who are you? Who give you the permission to stay in my country? For how long you gonna stay in my country? Bedreig de man. Bedreig de man. Naar your country. You go naar Amerika. Like black man, they go into a white neighbor area. Gewoon as kota what are you doing here? Why you sneaking around? You know man go daar zelfs in Europa ze even weer met dat waar kom je vandaan? Van welk land kom je? De man sap suma na you. Maar uno we lip ala des ma inu kondre, une actie des ma next. Next une actie des ma. Ine se san so sabi chalolo. Pruya. No, jumpo gidisi, jumpo gidati. So, jullie moeten leren, wanneer je een vreemdeling ziet in jouw neighborhood, vraag wie die persoon is. What do you here? Wie is je vader? Wie is je moeder? Let me see your identity. Je hebt het recht als volk om het te vragen. Je hebt het recht om de mensen te identificeren als de overheid dat niet doet naar de burgerij toe. Heb je het recht om de mensen te identificeren voor jouw eigen veiligheid van jouw kinderen en jouw natie. Je hebt het recht om te vragen van who are you? Who the f are you? What you are doing in my country? How long you think you're gonna stay here? Ze moeten de hitte onder hun voeten voelen dat ze in de gaten gehouden worden. Maar jullie zitten maar jullie bruine bonen te eten en jullie kip en jullie kwikwi en jullie patat met kippenbout. En jullie laten die verrassingen komen dat deze mensen een opleiding krijgen van Bibus, hoe ze 2025 moeten stemmen op de VAP. Ze krijgen nog opleiding op kosten van de staat. Zijn jullie gek geworden? Zijn jullie helemaal aan het slapen in het land? Er is een tijd in het land. En jullie zien die mensen, jullie zien het als mooi. Jullie zien, het lijkt alsof het een Paramaribo Zoo is. Jullie vinden het is grappig. Het is niet grappig. Het is heel ernstig. Het is grimmig. Vreemde mensen in jouw land moet je weten wie ze
Je hoeft geen politie te zijn. Dus zo zien we weer een fake. Sani, je play, I'm from the recherche, I'm recherche. Je play recherche. Want recherche nee weer uniform. How are you? Who are you? What are you doing in the country? Where is your ID? Sorry, play school to give them. Then you want Tori. Then they want to enter India. Hey, de kele chakita pastratiera. Hey, mi man, if for India, die na country. En India op een strana paspoort. Meer tegen jullie strana burger. U hebt recht voor te paspoort voor nama anu. Want u want sappa maar ik moet vooral corruptie de. Teken je dan drie maar we teken pura anu. Dat we fotograferen, we guarden kill. Make them a big issue zelfs. Jullie moeten jullie veiligheid voorop stellen. En voor een potu veiligheid op vooruit. Dat was je zou mee doen. Dat was je van wat er guak kroto be. De man nga de 3-4. You dan nga 5 man. U bom rush de man. Make them a skrekkie. Jump sa kang mabita wa gira babam. Hey, how are you? Sumana you. Can I see your identity? Your location once on a passport. Teken. Go school to. Make rapportage. Bel school to gelijk ter plekke. Hey, listen up. So safe saja. Die man is de na kondre. Ama was er na passport. Fama du koning. Make it bari. De sanat do stel uzelf veilig in a kondre. Stel uzelf veilig in a kondre. Misap taka no to hei. Maar die no to hei. Unom sorgu tak unom saka gomora fara na gro. Wan no de. Mino koro no. A economische probleem. En a vluchtstroom. Economische vluchtelingen met kaarten. Sa ekora in Europa no de vanuit strana a hebi a furu smano mamoro sma wan gwe en letterlijk desmo wan gwe ala fasi mika sorry you mi telefoon ja my app mi ala day gelukkig ja man send berichtje mi maar ja my tay mi dat me hey meneer Redman ina ma fen wan dag gim dape met mi trouw if de man if as anat ben de dieren met de mens, dat hoe ben je ding. Dat is wat ik wie zou een man naar een voet wie zou een vrouw naar een voet wie zou die in een rolstoel, meer zorgen, meer angwe. Zo erg is het dat mensen hun land willen verlaten of de toekomst van hun kinderen willen veiligstellen. Maar vergeet niet, heb je vragen about wat ik al vorige week had gezegd. Mijn nummer is daar. Ik ga het nummer nog een keer doorgeven. Dus kan je het voor me noteren. Van Juna administrator 0031 63 74 91 339. Dus dan hebben jullie het recht om contact te maken. Maar we kunnen een sekbelatori. Ja? Dus natuurlijk, het moet, de media moet dit niet blootleggen. Nee. Wil je op de media wachten? Ik weet niet wie dat gezegd. Dan wil ik kijken. Miri. Of wie dan ook. Wil je op de media wachten? Ga je lang wachten. De media is bang. Wij als volk hebben het recht. De media is maar nou tak niks. De mij vrede tak de tori. Wij moeten het blootleggen. We houden om zelfs fetisch te filmen. We filmen zelf dit toe dan fassie. We filmen. Film die dingen. Die dingen moeten jullie filmen. Op die dingen moeten jullie actie nemen. Want jullie veiligheid staat op het spel. Jullie armoede staat op het spel. De media moet je niet willen hebben als steunpilaar. Want die worden snel op censuur gezet. Maar de gemeenschap
kunnen ze niet op 6 uur zetten. Want in een tap je internet. Maar de kota kabel, een media center. Een media heeft de rustig. Is dat niet. Maar goed, herhaal 0031 0031 63 74 91 339. Ik herhaal 0031 63 74 91 339. Una vergeet de opleiding om te stemmen worden gegeven in de Lala Roek gebouw. Alles was op Lala Roek de en op de kosten van de Surinaamse staat. Mensen, Ayuru Kondoro Noya, Kondoro Mofo, die de bagan nou een vrouw bel me, een vrouw heeft me gebeld, een vrouw uit Amsterdam en het was een oude mevrouw van 70 jaar, 71, maar een bigisma. En ze heeft met me gesproken. En ze zegt, ja klopt, dus helemaal super. En ze zegt tegen mij, schrijf het ook daarop op een papier, hè, dus. En ze zegt tegen mij, meneer Redman, ik ben zo blij hoe u met de Surinaamse gemeenschap bezig bent en de Surinaamse gemeenschap wakker houdt en schudt. Want ik kom ook van de oude tijd. En al deze mensen die zeggen dat zij het menen met het land Suriname, ze menen niet met het land Suriname. En mi ati e broedu. En ja, ik mi ati e broedu. Mi ati e broedu. En op Tjuso mi ati e broedu. Maar wat zullen we doen? Ik ga even naar een andere muziek en dan ga ik langzaam afscheid van jullie nemen. Renang, ik ga naar Bakka. Ik ben bezig mensen. Ik ben bezig Utakutori. En vandaag heb ik helaas jullie comments niet echt kunnen lezen. Want ik was even hot, Pac-Man. Dankjewel iedereen, dankjewel. Maar hoe tik aan nummer en hoe reageer ik op de app ook toe. En ik vond jullie ook super. En blijf jullie even luisteren met dit muziek. Zo, we dienen kondre not unoma verstaan. En misaptaki, als wij niet opstaan, wie zal het voor ons doen? En ik ga jullie zeggen, het klinkt niet goed. Ja, en we tegen met tegen bataki chan o tu afromodisi om een jari, maar met tegen wees donom we luku go we luku kom. Wel, ik wil niet zeggen dat ik mijn schaapjes op het droge heb. Maar ik vind het alleen maar jammer dat er niet veel is voor ons als Surinamers. Dan worden we nog steeds beroofd van onze intelligentie en onze rijkdom. Het eerste waarvan wij worden beroofd is onze intelligentie. Want wanneer je je intelligentie niet meer kan gebruiken, dan heb je ook niets meer, omdat er ook niets meer is waar je intelligentie in kan stoppen. Dus dan krijg je een gefrustreerd volk. Dus mijn betoog is Suriname, Utambu. Natuurlijk, ik moet de woorden nemen in het mond van Sibrano zei van ik weet niet hoe hij die dingen zei, maar van slapen in de democratie en wakker worden in de
En ik vroeg me soms ook af, wie is deze jongen? Waar leert hij die dingen? Maar goed, weet je, mataki, wat er nou denk je voor de dringen? Dat je morodoxie kon swing in akkoord. Hiermee ga ik het beëindigen. Er is niet genoeg voor ons in het land Suriname om te eten. Toch willen ze vrienden brengen om verder een beetje mee te nemen. En mensen in het binnenland, hoe daar ai, zonder echte vraagstuk, aan ook. En ik wil jullie allemaal zeggen, slaap jullie lekker. Fijn weekend verder. Ciao, ciao. Bye, bye. Swai, swai. Later.